Maar dan lezen de echt een standpunt. Ja, die hadden ze wel heel leuk. Maar naar voren komt het ja. Er is grote frustratie over de werkwijze van Staatsbosbeheer in verschillende dorpen in Noord-Friesland. Zo ook in Metselwier. Jarenlang wie de goed oerlis tussen het dorp en Staatsbosbeheer over het kappen en oprommen van biemen en toeken. Maar zo'n 3 jaar is alles oors. Wij hebben zowat, in ieder geval wel een jaar of 16, hebben wij de boel hier zo goed mogelijk voorhouden. En dan komt Staatsbosbeheer op een gegeven moment en daar net mee te praten en die zei van het is uit en het is roer. En zodat het er nou heen leidt, wij ben hier nou, je kan wel zien van hoe het er hier heen leidt, ja, hij ze moet zeggen geweest. Maar verderop, dan lezen ze zoveel bij hem om, nou, de heen bij wel een heel seizoen heen we daar alleen al werk om de boel op te roemen. De bewoners van het dorp hebben jarenlang inzet voor het stuk bosk en vielen haar nou boeten spul zetten. Dat vinden ze spietig, want het betekent nevens haar meer gevaarlijke situaties in het bosk. Ook had het grote invloed op de binding in het dorp. Wij gingen een nieuwe inkomst in die tijd met Staatsbosbeheer om eventuele doeldagen in te vullen. Zij kwamen te zeggen waarom het boel op. En er rond op een terrein. Het wie geweldig. En er natuurlijk bij de saamhorigheid van de mensen, vrijwilligers van het dorp. De vrijwilligers uit het dorp hoop je stiekem op betere tijden. Als wij de boel weer in handen krijgen en in overleg met Staatsbosbeheer naar leven inblazen. En als het weer ongeveer komt, zouden wij het voorheen heen. Maar ja, er moet alles wel op naar opstarten worden. Is het dan misschien al te laat om het weer naar leven in te blazen? Je bent nooit te laat. Nee. Staatsbosbeheer zei in een telefonische reactie dat ze net inhoudelijk reageren willen op de kritiek. Maar wij staan altijd open om met de dwarsbelangen in peteer te gaan. Zo laat woordvoerder Jeffrey Huizinga weten.